Even zien. Oh ja, nog even gelijk terug. Ja, dat ik verleden week in Leeuwarden en op een of andere manier vinden mensen het leuk. Dus, in Leeuwarden kreeg ik nog een applaus ervoor. Oh shit. Hoi, wat ben je een stel skiep, hè? Maar, dat mag ik niet. Oké, we volgende noemen dan kun je met je al even meedoen. Hoe ligt dat? Ja, dat is wel leuk even. Nou, je mag even wat te doen, hoor. Ja, je zet er echt maar wat. Oké, dan gaan we het zo betocht. Rick, doe dorst het even voor wat de vrouwen doen moeten. Dan dorst het, ja, dat is leuk, hè? Ik zou zeggen, door wat GHB niet drinken en stel je voor dat Rick een vrouw is. Jeroen, doe best de man. Nee, doe best een man. Ik ben de man, oké. Oké, dit volgende noemen dat heet Er zit hier iets dwars. En dan hebben we het zo betocht dat die vrouwen die zei ze al hier, er zit me iets dwars. En dan zei die man van, en ik moet er hier wel dat is. Oké, dus de Rick die doet nog even die vrouwen, nee. En Jeroen de mooie. En dan, wacht even, we doen het eerst even een keer voor, hè. Oké, dat. Het weekend won een quiz. Iets was. En ik moet er hier wat dat is. Oké, Ken beter. oké. Ken beter. Ja, is het een beetje duidelijk hoe het ook is? Ja, oké. Duidelijk verhaal dan. Oké, en nou ben je helemaal aan de beurt. Let op, hè. Dat huwelijk van ons. Het weekend won een quiz. Iets was. De mooie dat bed was Fantastisch. mooi. Ja, maar die ben misschien ik wel mijn meer. Dat zou ik kennen, hè. Maar als het zo gaat, dan ben ik al tevreden. Dan ben ik al tevreden. Het is ook wel wat beter niet bij gewoon. Oké. Let op, hè. Er zit iets dwars. Er zit iets goed dwars. Ik hoor maar geen wat te zeggen en dan gaat het al verkeerd. En als ik weet wat er is, dan zei hij al neer. Maar ik zit aan die kop op, er is iets goed mis. Er zit iets dwars. En ik moet er hier aan. Juist, ja, nou, dit ligt erop, hè. Ik zit mijn voetbal in te zien. En doe me mee te worden. Ik vrie om een bierke, maar krijg de wien van vorm. Dat huwelijk van een huis, het lijkt het wel een quiz. Er zit iets dwars. Het is hard verwarmen. Wat is er nog vangen? Dat wordt nog graag weten. Als we wat verkeerd zijn op bestanden met een dikke. Op beste raad gekomen dat ik bij die zuster hier. Dan kijk er neer, man, bij een heel kratje bier. Maar ja, er zit iets dwars. Er zit iets goed dwars. Gisteren kwam ik thuis en het eten stien en kleer. En toen ik eindelijk eten kon, is er appels naar koek hier. Nu weet ik net een prutte, maar wanneer ik ben ik wist. Er zit Nou, het is nog een succes. Mijn duiken even steken. Er zit iets dwars. Er zit iets goed dwars. Er zit iets dwars. Dames en heren, wat zit je nou weg dwars? Iets dwars. Dankjewel, dankjewel. Alsjeblieft. Je merkt bedankt natuurlijk. Oh, dat is mooi zo'n machine al. Nee,